Dit is hazelaar en dat is de groene beuk. En die mengen we mooi door het hele plantsoen heen. Joost, landbouwer uit Hechtel-Exel, is druk in de weer. Maar vandaag werkt hij niet op zijn eigen bedrijf. Wij zijn hier op het bedrijf van Mark Sijsens een houtkant aan het aanplanten. Mark heeft nieuwbouw gepleegd bij zijn stallen. En om het geheel beter in de omgeving te passen, leggen we hier een mooie houtwal aan. Niet elke boer heeft tijd om extra groen aan te planten. Omdat we ons helemaal gericht hebben op de productie van de varkens, dus de varkenshouderij. Dus het bedrijf heeft danig een omvang gekregen dat we ons eigenlijk aan dat groenscherm, dat te groot is om dat helemaal zelf in handen te nemen. En omdat de provincie een project heeft lopen, boeren planten bij boeren, zijn we daarnaar gaan luisteren en we vonden dat een goed initiatief om de lokale landbouwer de kans te geven om op ons bedrijf dat groenscherm aan te planten. Het is de provincie Limburg die dit aanplantingsproject mogelijk maakt. En dan de plantafstand eigenlijk in de rij moet 1,5 meter zijn en tussen de rij ook 1,5 meter. Dat wil zeggen dat je eigenlijk tussen elk plantje 2 meter afstand hebt. We hebben dit jaar 31 boeren die de mogelijkheid hebben om de ervenplanting laten uit te voeren door een collega-boer. Deze collega-boer doet het via ons systeem van agro-aanneming. Dat is een coöperatie die landbouwers verenigt en uit die pool halen we boeren die tijd over hebben om iets te betekenen. Dat kan zijn een Zuid-Limburgse akkerbouwer die gaat aanplanten bij een Zuid-Limburgse varkensboer. Om een mooi gesloten geheel te krijgen, zetten ze, omdat we hier 2 rijen gaan aanplanten, zet ik ze dan in een driehoeksverband. Om de gaten die ertussen vallen qua zicht en zo op te vangen. En dan wordt het mooi één geheel, zeg maar, als het dadelijk volwassen planten zijn. Dit project is zonder twijfel een win-win situatie. Zowel de boer met te veel werk als de boer met tijdelijk wat minder werk zijn geholpen. De reactie aan de twee kanten is zeker lovend. Zowel van de landbouwers die iets kunnen betekenen als werkgelegenheid als naar de inkleding voor de landbouwbedrijven. En dan naar het publiek toe is het ook zeer dankbaar dat grotere bedrijven nog steeds geaccepteerd kunnen blijven in die omgeving. De ervenplanting is zeker niet alleen esthetisch, maar het helpt ook een buffer te zijn naar de buren toe voor geluid en voor reukoverlast. Dat absorbeert dat heel goed. De drempel is wat lager geworden omdat het toch een andere landbouwer is uit dezelfde gemeente die de kans krijgt om het groenscherm aan te planten. En het geeft ook werk aan de anderen en wij hebben eigenlijk de keuze gemaakt om voor ons het werk in de stallen te houden. In het totaal zijn er dit plantseizoen zo'n 30.000 streekeigen boompjes geplant, verspreid over 31 landbouwbedrijven.